vergeten. Huren ze hem? Zit er allemaal op. Wat zeg je? Ja. Ja hoor. Die allemaal weg. Wees aan. Attentie voor Reinier Heijbeer. De Reinier Heijbeer direct bij de federatietent komen. Reinier Heijbeer eerst gekomen. Hij is goed. We moeten teruggaan naar de plaats waar hun ouders naar de optocht hebben gekeken. Daar staan ze te wachten. Renaud en Maurice Exter teruggaan naar de plaats van de optocht. Daar staan die ouders te wachten. Want fluit en tap nog op zijn job nu vanavond optreden. Direct bij de federatietent komen. Jongens, dat jullie niet mooi hoort, waarschijnlijk allemaal niet, u blijven de commandant en gereed. Niet vast en achterwaarts! Wie verkocht de passen voorwaarts? Alsjeblieft een klein beetje meewerken, want daar kunnen geen specialist plaats hebben. Het publiek van het ministerie. Attent gaan gebruiken uitsluitend van de medische dienst. Er kan alleen nog voor medische gebruiken.
Attentie voor degene die de overslag omslaat van Schutte. Van Meeswijk, Louisa van Meeswijk staat hier bij de oproep op u te wachten. Louisa van Meeswijk staat bij de oproep naar u te om 5 uur terrein Witte Vlag.
Attentie voor degene die de overslag omslaat. Dat kleine kleintje van de schietcommissie dat er dunst is, ongeveer in het midden wil de bestuur van Sint-Petrus en Paulus van de kust van Nederland en Koningsbos de omroep en Koningsbos. In de hoofdstad naar de kust gaan. Wil de Jan Kessels uit Brandwoude bij direct bij de omroep komen. Jan Kessels uit Brandwoude. Sint Agatha uit Halen. Vertrekt ons af. Links uit de vlam! Uit de vlam! Uit de vlam! Sint-Jan uit op de plek uit de vlam! Sint-Jan uit de vlam! Het trekt op 5 minuten op de plaats. Mintje die stond er dadelijk in. Nee, niet echt voor de zit.
Dit was het optreden van het Tambourkorps Schutterij Sint-Job Leuke-Weert. Ze traden op in de eerste divisie, sectie A. Het geheel stond onder leiding van de instructeur J. Sastra en het thermometer M. Bukken. Vooruit! Dans! Schutterij Sint-Job bestaat 100 jaar. Dit was aanleiding om maar liefst een hele week te feesten. Zo werd aan voorzitter Ber van Hoef een eremedaille in goud toegekend, behorende bij de Orde van Oranje Nassau. Dit vanwege zijn grote verdiensten gedurende 40 jaar. Vrijdags werd er in de feesttent aan de Achterste straat een grote jubileumreceptie gehouden. Ook hier waren B&W vertegenwoordigd, waar burgemeester Matti de vereniging de medaille van verdiensten van de gemeente Weert overhandigde. Mathieu Bukkens, 25 jaar oud. Naast zijn koningschap misschien wel nooit dieptepunten zijn geweest, maar dat het altijd recent is gegaan. U bezit een grote vitaliteit, groot
getal, groot in kwaliteit en meegaand met moderne ontwikkeling hier een verenigingsleven tot bloei komt. En u hebt daar vanuit de bloei van uw eigen vereniging Tevens maakte hij bekend dat aan de schutterij de koninklijke erepenning is toegezegd. Dit komt slechts bij hoge uitzondering voor. Ik moet zeggen, en maar het college moet erbij komen. Een andere verrassing op die receptie was het optreden van het fluitkorps van 30 jaar geleden. Speciaal voor dit jubileum was deze groep van 16 personen, waarvan er nu nog maar 1 actief is, in de originele uitrusting en met de originele instrumenten bij elkaar gekomen. Zij hadden wederom enkele nummers ingestudeerd. Dit optreden was een van de hoogtepunten van de avond. Een schutterij moet ook schieten. Nou, dat vond zaterdags plaats. Het welbekende koningsschieten. Winnaar werd, en dus koning, William Brangers. Hoe heb je mij de voornaam? Jan. Jan. William. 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 Wie zei jong? William. Je zit er net goed. Ja, kom toch maar op! Zondag trok er een grote
muziekfestival met 35 drumbands en marionettengroepen door de straten van Leuken. Speciaal voor dit jubileum was er een kermis opgebouwd, waar zeker door het mooie weer gretig van geprofiteerd werd. We zitten hier op Leuken op de woensdag na het grote feest. Bij me zit aan deze welgevulde tafel met allerlei cadeaus en attenties Beer van Hoef. Beer, ik zou je eigenlijk zeggen, Beer van de Schutterij. Je hebt je een enorm feest achter de rug, hè? Ja, zeker. Het is enorm geslaagd, moeten we zeggen. En kunnen we het dus terugbrengen naar 3 dingen. Op de eerste plaats het weer. Met die er enorm aan met gewerkt. Op de tweede plaats de inzet van de eigen leden die enorm hard hebben moeten werken. En op de derde plaats feitelijk ook weer op de eerste plaats de belangstelling van alle mensen van Leuken en van Wiert die dit feest bezocht hebben en die eraan deelgenomen hebben. Nou terugkijken je weet wat er allemaal gebeurd is, maar had je dit nou van tevoren allemaal verwacht? We hadden natuurlijk gerekend op belangstelling, maar op een dusdanige belangstelling hebben we zeer zeker niet gerekend. Dus boos verwachtingen uitgegroeid. Het is enorm geweest. Wat is voor zichzelf nou persoonlijk eigenlijk het hoogtepunt geweest? Nou, ik denk dat er toch wel diverse hoogtepunten worden in dit feest. Als ik dan zie het oude korps, waar dat we de CD foto van hebben. Dat wist ik zelf niet. Die mannen hebben dan een hele tijd voorbereiding aangepleegd. Op allerlei manieren stiekem moeten doen om aan instrumenten te komen, om te repeteren. En boven uit Holland hebben ze nog mensen opgezocht die eraan metgewerkt hebben. En die in de tijd ook lid van het korps zijn geweest. Het was een fantastische prestatie die ze nog geleverd hebben. Niet alleen de uitmonstering, ze hebben allemaal dus weer een extra uniform laten maken. Maar muzikaal klonk het ook nog heel verdienstelijk, vond ik. Maar er zijn natuurlijk meer dingen. De andere hoogtepunten moeten we zeker niet vergeten. De onderscheiding van de medaille van de koningin, de erkentelijkheidspeiling van de koningin. De peiling van verdiensten van de gemeente. De onderscheiding van de roogstekers. Het zijn allemaal mooie en leuke herinneringen die echt gewaardeerd werden. Heel erg goed bij de schutterij zijn overgekomen. En dan natuurlijk, bescheiden je zit, neem je het weer niet, maar over eigen koninklijke onderscheiding die je gekregen hebt. Uiteraard, dat is natuurlijk ook een zeer belangrijk iets. Dat was alweer een beetje eerder. En we moeten toch schrijven, niet op mijn verdiensten, maar toch veel ook op de verdiensten van alle leden van zijn job. Er zijn er bij die er nog langer bij zijn dan ik, 50 jaar enzovoort. Al die leden hebben aan die zijn job gewerkt en daar heb ik dus een klein beetje aan met mogen werken. Ik heb er dus de verdiensten voor gekregen, maar wij hebben ze toch allemaal samen verdiend.
Wat mij in het jubileum zo is opgevallen is dat eigenlijk Sint-Job niet alleen van Leuken is, maar dat je eigenlijk bekend kunt gaan zeggen, Sint-Job dat is eigendom van heel Weert. Dat heb ik ook gemerkt, nou weer in deze dag kunnen constateren, dat er heel veel Wiertenaren toch het schutterswezen een ware macht toedragen. En als hier zeker ook Sint-Job Leuken. We hebben dus ook in de beginperiode ook veel financiële steun gekregen van het bedrijfsleven in Wiert. En als je ziet wat allemaal mensen naar de receptie komen, dan moeten we zeggen Wiert stiert achter de schutterij en stiert achter de schutterij Sint-Job. Even over dit beeldje. Dat is door een van de leden ontworpen en dat is voor mensen die dat hier willen hebben, geloof ik, te koop, hè? Ja, dat is te koop. De productie, de jongheer zich, dat is toch moeilijker voor hem geweest, heb ik begrepen, als ze het zich voorgesteld had. Hij dacht, dat maak ik even in de magerseuvel van. Maar hij heeft toch veel meer tijd ingezet, ook om tot een idee te komen. Hij heeft een heel andere Sint-Job uitgebeeld. Dat dan zie Sint-Job uitgebeeld, dan heeft de strijd al geleverd met deze Sint-Job. Er is nog veel ook een discussie met de heer, waarom en waarom moet niks nou overkomen. Bij de Ooie Kapel. Dat is er niet meer, maar ik heb begrepen dat de schutterij in het kader van het jubileum de gemeenschap van Leuken wat terug wil gaan geven, hè? Dat is de bedoeling. We hebben er nou op dit moment enkele weken toch niet veel aan kunnen doen vanwege de drukte. Maar de plannen zijn er en we zijn bezig met ontwerpen. En we willen dus binnen niet al te lange tijd een kapel realiseren. En we moeten zeggen, ook vanuit de bevolking, de ondersteuning die we daarvoor kregen en de toezeggingen. Die zijn al enorm. Het wordt erg gewaardeerd door de bevolking van Leuken. En ook mensen in Wiert die zeggen al zoals de rockstekers. En die dus met de almanakactie enzovoorts. Die hebben gezegd wanneer je met de kapel begint. Dan willen we uit dat fonds een bijdrage geven aan de kapel. En particulieren zijn er en al bedrijven die gezegd hebben zo gauw als het definitieve plannen krijgt. Dan kun je er beroep op bestaan. Dus dat wordt erg gewaardeerd, ja. De plaats is al bekend voordat de kapel gaat komen? We hebben daar meer overleg met gehad met de gemeente. Die zijn dus plannen aan het maken aan de achterste schot voor een aantal bejaardenwoningen. En we denken dat er wel ergens de ruimte is voor dat in te plannen. En dan denken we over een termijn van eind 2 jaar ongeveer? Ik denk dat het dan tegelijkertijd in het bouwplan tegelijkertijd opgebouwd zal worden. En dat kan een paar jaar, een paar jaar duren nog, ja. En dan werd je door de leden van de schutterij zelf gebouwd? Dat is de bedoeling, dat we het werk zelf doen. Dat is een taak van de schutterij Vingerweer. We hebben natuurlijk ook wel toezeggen van mensen die willen helpen, metselaars en andere vaklieden. Maar het zal toch ook door de leden van de schutterij met opgebouwd worden, ja. Als aandenken ook aan dit eeuwfeest? Als aandenken aan dit eeuwfeest en zeker ook ter gedachtenis aan die mensen die de schutterij in het verleden hebben opgericht. En zodoende toch nog naar het verleden toch nog een stuk herinnering te bewaren. Maar ook met het oog op de toekomst. Een kapelke is nooit weg. En er zijn een rustpunt in de leven voor Dennis. Nou, toch kunt gewoon, ik vind het toch wel dat we dat allemaal wel eens van tijd nodig hebben. Ik sta dan hier in de fraaie nieuwe Sint-Job-kapel bij mij de voorzitter van schutterij Sint-Job, Beer van Hoef, en de pastoor van Leuken, pastoor Herbergs. Meneer Van Hoef, dit hele gebouw, deze kapel, die heb je in 6 maanden met de hulp van een aantal vrijwilligers en leden van uw vereniging gebouwd. Ja, we zijn net begonnen met juist voor de bouwvakvakantie, dus op les van juni hebben we een maand heel verzameld en zo een beetje met de bouwvakvakantie. Toen zijn we begonnen met de fundering en met metselwerken. Toen had de metselaars vrij verder een ander niet te steken. Weet jij er nou stoort, dan denk ik, mocht je terecht groots op zijn wat hij gerealiseerd is. Ik vind dat die mensen goed werken gemaakt hebben, die er allemaal aan gewerkt hebben. En dus een fijn kapelke, maar ik hoop ook dat je een taakje en een functie hebt in de toekomst. Dat we niet zeggen, nou we hebben een fijn kapel, nou is het er wij af. Maar het zal natuurlijk voor de toekomst een zaak blijven dat de kapel dan ook in stand gehouden wordt en dat ze een functie krijgen binnen deze gemeenschap. En we moeten proberen om ze zoveel mogelijk open te houden. Je komt nu wel veel kapellen zijn altijd gesloten, je kunt er niet meer in, maar ik denk dat we toch moeten proberen om ze zoveel mogelijk open te houden en kijken dat ook in de toekomst. Dat de enige zin is dat we deze kapel gebouwd hebben. Even naar de pastoor Herbergs. Ik denk dat dit een prachtig voorbeeld is van toch de speciale gemeenschapszin die hier binnen Leuken bestaat. Ik vind het gewoon fantastisch wat hier gepresteerd is.
Ik ken persoonlijk Schutterij Sint-Job heel goed. Ik ben er zelf geestelijk adviseur van. En wat ze nou gepresteerd hebben als aandenken willen schenken aan de gemeenschap Leuke. Deze prachtige kapel, nou ik vind het gewoon een gemeenschapszin die een voorbeeld is voor de hele gemeente Weert, zou ik bijna durven zeggen. Want ook andere mensen van andere verenigingen hebben daar aan meegeholpen. Ik heb ze vaak genoeg hier bezig gezien. Ik vind het gewoon fantastisch. En als functie willen we in de toekomst, misschien dat oudere mensen en ook misschien mensen van leeftijd en zelfs jongeren weer zoals vroeger misschien eens een keer als er iets gebeurt of als iemand heel erg ziek is uit de gemeenschap of uit de buurt of uit de straat, om s'avonds een paar avonden of desnoods een 9 dagen lang hier de kapel open te doen s'avonds en dat mensen daar kunnen smeken en bidden. Wat dat eigenlijk de bedoeling is. De bedoeling is een functiekapel. En de sacramenten die worden gewoon toegediend in de kerk. Dat is ook te klein om doopsel te houden en voor huwelijk en dat is maar goed ook. Terug even naar de voorzitter, Beer van Hoef. Beer, het programma voor Mergen, wie zit dat precies in een? Nou, we zitten erin. Er zijn een aantal mensen die eraan gewerkt hebben en de mensen die het ondersteund hebben financieel of op een andere manier, die hebben we allemaal uitgenodigd om erbij aanwezig te zijn. Die komen bij een Hof van Leuke 1:15 en dan werden ze door de schutterij om 2 afgehaald en dan komen we met z'n allen heen naartoe. Dan zal er een korte toespraak zijn door de voorzitter. Verder zal de lokale burgemeester Tjuv en Hoef zal de gedingsteen onthullen en bestuur zal het pelke inzengelen. Dat is het korte programma. Bedankt voor de toelichting en ik denk proficiat met wat je hier als schutterij en gemeenschap Vlugge gerealiseerd hebt. Dank u wel. Deel aan de kampioenwedstrijden van de Limburgse Bond van Tamboerkorpsen in de Rumpenhal te Brunsum. 2 jaar geleden had men ook een poging ondernomen, maar toen werd door de concurrentie meer punten behaald. Na enkele maanden van goed voorbereiden toog men dan ook afgelopen zondag, vergezeld van veel supporters, niet helemaal gerust naar Brunsum. Het was tijdens de heenreis erg stil in de bus. Na het beluisteren van concurrent Juliana uit Pij-Echt wist men dat er mogelijkheden waren en zo ging het ook. Na het spelen van het verplichte werk Offenbeek Suite en het keuzewerk Rio Bravo wist men dat het gelukt was. Bij de prijsuitreiking werd het dan ook bevestigd. Sint-Job Leuke onder leiding van Koos Schroeien met 309 punten kampioen in de eredivisie sectie fluitkorpsen. Groot was de vreugde bij de leden en supporters van Sint-Job. De overwinningsliederen weerklonken en bij terugkeer in het verenigingslokaal werd een extra vat aangeslagen. Instructeur Koos Schrooien werd gehuldigd en men besloot om te gaan deelnemen aan de Nederlandse kampioenschappen, welke het volgend jaar op 2 april in de Rodahal in Kerkrade worden gehouden. Voor die gelegenheid en ook voor de toekomst van Sint-Job kan men nog best nieuwe leden gebruiken. Heeft u interesse, kom dan op maandag of dinsdagavond naar het verenigingsgebouw aan de Leukerschans. Het fluit- en tamboerkorps van Sint-Job sloot zaterdag om 8:30 met haar optreden de lange dag in de Rodahal in Kerkrade af. Het gezegde lest best bleek ook hier weer eens uit te komen, want met 310 punten haalde Sint-Job de titel in de ereafdeling in de sectie EA fluit- en tamboerkorpsen met overmacht en welverdiend binnen. Het is de 4e kampioenswimpel die Sint-Job in 43 jaar dat het fluit- en tamboerkorps bestaat, wist te veroveren. Voor instructeur Koos Schrooien en zijn nog jeugdige korps een mooi resultaat, waarop heel Leuke terecht trots is. Geen wonder dan ook dat er zaterdagnacht in het verenigingslokaal van Sint-Job uitbundig feest gevierd werd. En zondag deden de leden van de schutterij dat nog eens dunnetjes over. Om 10:30 begon de dag met een openluchtmis opgedragen bij de Sint-Jobkapel. Aansluitend werd in de Hof van Leuke de feestvergadering gehouden. Daarna begon het vogelschieten.
Naar het vogelschieten werd vol verwachting uitgekeken. Immers, voor het eerst in 19 jaar kon Sint-Job in de persoon van Hans van Hoef weer een keizer krijgen. Hans van Hoef was er in 1987 en 1988 al in geslaagd de vogel naar beneden te halen. 3 keer is ook hier scheepsrecht en dat levert de felbegeerde en tamelijk unieke keizertitel op. Veel schutterijen plegen in zo'n situatie iets te regelen. Maar niet bij die schutters waar een eerlijke wedstrijd met gelijke kansen en de tradities voorop staan. De schutters van Sint-Job hadden dan ook onderling afgesproken dat men er eerlijk voor zou schieten. Het is koningsschieten en geen keizersschieten, aldus de mening van de schutters. De vogel bleek dit jaar sterker dan verwacht. Na 250 schoten bleek het laatste restje nog steeds niet te zijn gevallen. En toen na 272 schoten Harry van de Heuvel onder de boom stond, leek het erop dat Sint-Job toch nog een keizer zou krijgen. Immers, het tweede schot na Harry van de Heuvel zou Hans van Hoef aan de beurt zijn. Maar Harry van de Heuvel schoot raak. Dusdanig raak dat de vogel het bij het 273ste schot begaf. Waarmee Harry van de Heuvel, 1 jaar lid van Sint-Job, zich de nieuwe koning mag noemen. Ik vind dat het goed geslaagd is, de bouw. En we hebben een mooie accommodatie gekregen. We zijn er erg blij mee. En ik hoop dat de schutterijen in de toekomst allemaal zo'n onderkomen kunnen krijgen. Er is een enorme brok zelfwerkzaamheid in de realisatie van dit project gaan zitten. Ja, we zitten dus altijd de geldproblemen. Je kunt het niet door een aannemer laten bouwen, want daar heb je niet genoeg geld voor. En dan is de zaak, ja, we moeten het maar met z'n allen samen doen. En we hebben er dus zelf 2 jaar met z'n allen aan gewerkt om de zaak uit de grond en boven de grond te krijgen. Sint-Job, dat zijn dus niet alleen nog maar goede muzikanten en schutters, maar tegenwoordig ook allemaal prima bouwvakkers. Zo kun je het zeggen. Ze hebben er allemaal wel weer wat van geleerd, denk ik. En het is goed meegenomen voor henzelf ook nog, denk ik. We straks een klusje kunnen maken en dan hebben ze ook kijk op de zaken. Welke verenigingen gaan jullie nu onder meer al onderdak bieden? Wij bieden alle verenigingen van Leuken die dat willen onderdak, maar er zijn ook verenigingen die nou elders zitten en die laten we daar rustig zitten. Alle verenigingen moeten dat zelf voor hun eigen uitzoeken. En die kunnen van dit gebouw gebruik maken. Hè. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst, wordt altijd gezegd. Dat hebben jullie binnen het geheel van dit concept ook een beetje gestalte gegeven door ook aan de peuterspeelzaal onderdak te geven. Wij zijn ervan uitgegaan hoe meer mensen dat er bij elkaar komen, hoe beter het is voor Sint-Job, hoe meer dat ze kennis kunnen maken met de schutterij. En uiteraard wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Ik hoop dat ze daar een goede opleiding krijgen, dat het straks allemaal schutterijleden worden. Zei hij even als reclame voor zijn vereniging. Heel even naar morgen. Wat staat er morgen bij de opening te gebeuren en ook tijdens het weekend? Dan zijn er ook, begrijpen we, de nodige activiteiten. Ja, morgen wordt het dus officieel geopend door wethouder Heijmans. De OLS-president Lijs Stals is dan ook aanwezig. Er zijn nog wat autoriteiten en genodigden. We gaan het dan officieel openen met aansluitende recepties en wat gezellig samen zijn voor de leden. En de komende 2 volgende dagen is het open huis. Dan kan iedereen eens naar de accommodatie komen kijken. Vanaf hoe laat is dat open huis en tot hoe lang iedere keer? Van 1 uur tot 8 uur in de namiddag. Prima, heel veel succes de komende tijd. Morgen ook met de opening. En ik zou zeggen, nou nog een keer de oude Limburger winnen. We doen ons best. Hè. En dat is het streven van iedere schutterij. En het kan er maar eentje lukken per jaar. En dat zijn er 151. Dus die kans is klein. Maar ieder jaar gaan we er toch met goede hoop naartoe. Bedankt en voor dit gesprek. Graag gedaan. Ons deed het in aanwezigheid van genodigden uit de schutterswereld en vertegenwoordigers van talrijke verenigingen uit Leuken. Het nieuwe onderdak van Sint-Job biedt tevens onderdak aan de peuterspeelzaal en aan de verenigingen van Leuken. Voor het eerst is in Weert een clubgebouw gerealiseerd dat gelijktijdig dienst doet als verenigingsgebouw. De gemeente Weert heeft 25% van de bouwkosten van 600.000 gulden voor haar rekening genomen. Tijdens de openingsbijeenkomst werd Jan Raadse extra in het zonnetje gezet. Hij was als vrijwilliger ruim 1,5 jaar, dag in dag uit, betrokken bij de bouw van het verenigingsgebouw Leukerschans.
Voor zijn verdiensten tijdens de bouw kreeg hij de gouden eremedaille van de Federatie van Oud-Limburgse Schutterijen uit handen van OLS-president Leij Stals. Even voor de presentatie had pastoor Herbrichs van Leuken de kostuums ingezegend. Met de aanschaf van de nieuwe uniformen was een bedrag gemoeid van ongeveer 90.000 gulden. En om het geld bijeen te brengen had Sint-Job steun gekregen van het Anjerfonds. Maar de leden van de schutterij voerden ook zelf tal van acties om de kosten van het vervangen van de 65 uniforms te kunnen betalen. Zaterdag kreeg Sint-Job ook een nieuwe koning. Tijdens het traditionele koningvogelschieten schoot Wil Verhees de vogel naar beneden, zodat hij dit jaar de koning van Sint-Job zal zijn. Extra feestelijk werd de koningstitel toen 's avonds laat bleek dat de nieuwe koning van Sint-Job ook nog vader van een zoon geworden was. Daar vierde de heer Sastra niet alleen zijn 80ste verjaardag, maar tevens zijn 40-jarig lidmaatschap van Schutterij Sint-Job. De heer Sastra was 35 jaar instructeur van het fluit- en tamboerkorps van Sint-Job en als instructeur bereikte hij met de muzikanten zowel provinciaal als landelijk grote successen. In 1983 legde hij zijn instructeurschap neer bij het bereiken van een leeftijd van 70 jaar. Naast de schutterij van Leuken was Sastra instructeur bij de drumband van Harmonie Sint-Jozef Weert en van de drumfanfare van schutterij Sint-Oda Boshoven. Ook drumbands van Harmonie en schutterijgezelschappen uit Sittard, Sanderbout, Stadbroek, Susteren en Beek stonden onder leiding van Sastra. Maar schutterij Sint-Job had meer te vieren. Want zondag jongstleden heeft deze schutterij de Limburgse titel in de wacht gesleept van de Limburgse Bond van Tamboerkorpsen in Bergen. Onder leiding van instructeur Koos Groen wisten de muzikanten van Sint-Job in de eredivisieklasse EA een puntentotaal van 306 punten bijeen te spelen. Dat was ruim voldoende voor de Limburgse titel en dus de kampioenswimpel in deze afdeling. Het kampioenschap werd gisteravond in het gebouw De Leukerschans door de leden van het fluit- en tamboerkorps van Sint-Job nog eens gevierd. En daarbij brachten zij een serenade aan een oud-instructeur Sastra. Het gouden bestaansfeest gevierd van het fluit- en tamboerskorps van de schutterij. Het jubileumfeest werd vrijdag ingezet met een feestelijke receptie en een grote reunie. Tijdens de receptie kwamen talrijke vertegenwoordigers van andere verenigingen het bestuur van het fluit- en tamboerkorps gelukwensen met het 50-jarig bestaan. Ook het college van B&W van Weert gaf acte de présence. Tijdens de receptie werd Ber van Hoef speciaal in het zonnetje gezet. Hij herdacht dat hij vanaf de oprichting van het fluit- en tamboerkorps onafgebroken lid is geweest. Ook is hij al vanaf 1952 voorzitter van het fluit- en tamboerkorps. Voor zijn vele verdiensten voor Sint-Job en voor de Limburgse Bond van Tamboerkorpsen werd hij geëerd met een hoge onderscheiding van de katholieke Limburgse Bond van Tamboerkorpsen. Zondag stond het jubileum van Sint-Job in het teken van een groot concours. Aan dit concours deden 33 korpsen uit Nederland en Duitsland mee. Ieder korps moest tijdens het concours 2 keer in actie komen. 1 keer voor een podiumoptreden in het feestpaviljoen aan de Leukerschans en later in de loop van de middag tijdens een straatparade door Leuken. De korpsen werden door de jury op beide onderdelen beoordeeld. Uit de regio Weert werd meegedaan door tamboerkorpsen uit Weert, Nederweert, Zwartbroek, Stramprooi en Boshoven. In de 3e divisie sectie BD ging de hoogste eer naar Sint-Lucie Nederweert. In de 2e divisie sectie AAB won Harmonie Sint-Jozef Nederweert de eerste prijs. De beste prestatie van alle deelnemende korpsen, zowel tijdens het podiumoptreden als tijdens de straatparade, werd geleverd door de drumband van schutterij Sint Paulus uit Roggel.